We blijven bij het eerste klasse voetbal, want de Pro League heeft vandaag de nieuwe voetbalkalender bekendgemaakt. Het nieuwe seizoen begint op vrijdag 24 juli en daarop ontvangt nieuwkomer STVV meteen bekerwinnaar Club Brugge op Staaien. Racing Genk speelt 1 dag later ook thuis en dat tegen het Oud-Heverlee Leuven van Jackie Matthijssen. De Limburgse derby staat al op de 5e speeldag gepland. Op 7 augustus 2011 zorgde STVV en Club Brugge voor een spektakelwedstrijd op Staaien. De Canaries haalden een 0-3 achterstand op en speelden nog 3-3 gelijk. Toen nog onder trainer Guido Brepoels. 3 seizoenen later en de twee clubs treffen elkaar opnieuw. STVV Club Brugge is op vrijdag 24 juli de opener van het nieuwe voetbalseizoen. Ja, eerst en vooral, we verwachten ons wel aan meteen een grote affiche. Dat we natuurlijk de competitie mogen op gang trappen op vrijdagavond, dat is super. Als het dan ook nog tegen Club Brugge is, dan is dat heel fijn. We kijken er echt naar uit. Het wordt een mooie test, maar goed, we zullen zien. We moeten in ieder geval 2 keer tegen elke ploeg spelen, dat wisten we. Maar inderdaad, het was leuk dat we met een mooie affiche konden beginnen. En Club Brugge is toch echt wel een trekpleister, denk ik. Ook Racing Genk begint het nieuwe seizoen in eigen huis, 1 dag later en dat tegen Oud-Heverlee Leuven. Die andere promovendus onder leiding van Jackie Matthijssen. Ik denk dat we tevreden mogen zijn. Ja, wat voor ons vooral belangrijk was dat we de eerste wedstrijd thuis zouden spelen. Dus die vraag is ingevuld. Ook de allerlaatste wedstrijd van de competitie spelen we ook thuis. Dus als de prijzen nog niet officieel zijn gelijk in deze competitie geweest, is het ook wel een voordeel. Dus ik denk dat Racing Genk tevreden is. Genk moet op speeldag 2 wel naar kampioen AA Gent. Sint-Truiden trekt dan naar Mouscron-Peruwe. En zaterdag 22 augustus staat bij veel Limburgse voetbalfans met een vette streep aangekruist. Ik dacht in STVV. Ja. Ze had natuurlijk iets later mogen vallen, want we zitten nog in de vakantieperiode. Maar uiteraard is de match die nu al staat aangestipt bij iedereen. Het is gewoon belangrijk, ook met een club van STVV, dat die terug in eerste nationale spelen. Want dat leeft hier toch ook, en ook in STVV. Dus wij zijn ook alleen maar vragende partij om meer van die wedstrijden te spelen. Het wordt dus een pittige start in eerste klasse voor de Limburgers en zeker ook voor Stijn Vreven, die met zijn nieuwe club Waasland-Beveren meteen op bezoek mag bij Anderlecht. Opvallend detail, door de competitiehervorming is play-off 3 afgeschaft, zo daalt enkel de laatste in de stand rechtstreeks naar tweede klasse.